Dit is mijn plakje, ja. Zit je hier de hele dag? Ik zit, nou, het meeste van de dag zit ik hier, ja. Ja, hè? Ja, Wat een vette baan, hè, joh. ja vind je het? Ja. Als het een gooien is, dan bloot wel eens wat aan die punt jacken. En dan komt het weer om, dan heeft het ster in druk. Dan heeft het Mercedes. Wat? Dan heeft het Mercedes. Ja, we hebben ook vreemde dingen aan hier. Word ik een zuurstofles in. Die krijgen een raket, die scheet zat kanaal over. Ja, dat zijn aparte dingen. Nou ja. Dat hoop ik net bij mooi te matchen. Lekker bezig hier om te bombarderen. Die ben ik wel fan van wat natuur, hè, jongen. Ja, ja hoor, dat is belangrijk. Dat is heel belangrijk. Maar ja, wie had dat net als man zijnde? Oh, dat doet ik net hoor. Wat voor types ben dat? Van die kraanmachines? Ja, wat voor types bent. 7 dood is. Oh, ik zeg ik wat kalenders hingen. Van wat natuur. Nou, die heb je achter in mijn bak liggen. Ik wou hem niet net op te hangen. Nee. Nee, dan krijg ik ruzie met mijn vrouw. Ik neem ik nooit bij huis. Nee? Nee, dat doe ik niet. En stik een kalender achterin? Nee. Krijgen ze die collega? Nee, ik hoor het bij de Friese Vlaag. Dat vind ik mooi genoeg. En een vlaag van Haans. En roken doe ik net. Als ik eruit maar dan maak ik pisje, hoor net. Kun je net een beetje even op zijn bultpistje dan, Jelwijs? Dan mag mijn collega even vragen, die kent dat heel goed. Ja? Die staat 50 keer op een dag. Die heeft me heel iets blazen volgens mij. Hij zei dat jou wel vaak de kraan even stapje. Even een stapje. Ja, maar geen pisje. Ja, dat zei hij, ja. Ja, nou, ik ken dat net. Ja, normaal zit ik aan het wetter, helentje, dit met er wat af. Nu zit ik dus net aan het wetter. Dat maakt de hele tijd een onder. Dus jou hebt wat een lietse blaas, zei hij. Ja, ik heb wat lietse blaas, ja. Die maat die had wat een lietse blaas, begrepen. Een Lietse blaas. Ja, die maakt wel een keer als 8 op een dijpissje. Dat waren een oor 1 keer op een dij, maar dan, ja, die had wat een Lietse blaas als de rest. Maar het is ook wat een Lietse mansje. Oh, ja. Nou, het zit alweer wat in elkaar druk. Ja, nou aan die lieds even, die lieds op de hand daar in die kraan. Die Ja? had heel wat te vertellen. Is dat zo? Ja. Want die had, die is krek op mezelf gekomen. Ja. Maar wiefke man bij mij. Dus die weet er alles van ook. Die had het ook. Die had het druk. Druk. Ja, mooie vrouw en man en dat soort dingen meer. Ik heb het hartstikke druk op het moment, ja. Ik ben krijg 3 weken alleen verhuisd. Dus dat boeten werkt niet, dus dat alsnog druk dus zat. En je zit elkaar vaak wat een beetje op de naai als collega? Ja, ja. Nee, maar zo hoor je de lol er ook wat in. Je zit er 40 uur in de week met elkaar opskaten. Je moet al een beetje lol hebben onderling. Dus u delen en incasseren? Ja, ja, dat mag je wel kennen. En ja, net iedereen, ik heb zelf ook wel een minder dag. En dan heeft ze net altijd liggen volle nacht om. Maar over het algemeen, het hoort de lol erin. Ja. Dus dan is het even Harry de Hazes? Ja, Harry de Haas is erin gewoon voort of die is gewoon verder maar in werk. Dan bij de massa staat denk ik, het komt uit mijn goed gevoel. Zo. Goeie. Ja, goeie. Wat ben je onder van? Wat ik hem doen mee. Ja. Nou, ik ga de hender even uitleiden. Zo Scarlett, je wat om. Juist hem. Hintjes wat. En eindjes. Knietjes. Ja, van alles. Dan konden ze wel poetsen, zo wit bezig. Ja, nou, ik poets ze net. Oh. Nee. Als je daar een die kent, dan mooi voorkomen. Ik moet ze wel even knippen, want dan vleugelen weer boorman niet langer. Doe je dat zelf? Ja, gewoon een beetje verder eruit knippen en op één kant. En dan ga je schijnen overheen. Hè. Dan komen we er net maar door, dan ga ik nooit meer uit. Nee. Maar het was alle jaren doen. Hè. Dus een keer zal alleen maar rondjes doen. Ja, dat kan alleen maar rondjes doen. Dan blijven we op het heen. Ja. Ja.
En kan je ze wat makkelijker opzitten al, ja, die beesten? Ja, dat gaat heel best. Oké. Ik wil in gaan die weer oer. Wie wat? Die weer oer en de volle, die zitten altijd achterna. Dus dan kan je ze eigenlijk net binnen gaan. En dan moet er even in een apart hokje of zo. Dat is wat sneu dan al. Dat is nou ja. Ja. Maar ja, dat is juist overal, hè? In de dierenwereld, maar ik bij de meesten ook wel. Hè? Dat is ook wel in een oor. Ja. Ben je ook wel eens oer? Zo viel ik me nooit. Nee, dat valt aan. Dat valt aan. Dat scheelt. Ja, dat mag we net gaan. Meestal vind je jou wel een leuke vent. Nou, dat weet ik niet. Dat wil ik ook net zeggen. Dat mag nog wel vrij. Maar ik vind het altijd goed. Mooi. Ja.